Dizzy Dance introduceerde afgelopen week een nieuw format dans. Niet voor iedereen, maar enkel voor de danseressen van de Dizzy Academy. De Dizzy Academy is eigenlijk een geselecteerde groep dansers uit Dizzy Dance. En dat is eigenlijk 4 jaar geleden dus begonnen, maar een beetje uit de hand gelopen qua niveau, zeg maar. En uit de hand gelopen qua wat we allemaal doen. We hebben heel veel dingen mogen doen, van kunstbenden tot Lowlands. Heel veel verschillende vette dingen. En nu gaan we ook werken aan een eigen show die 1 uur lang duurt met dezelfde dansers. Dus dat is heel vet dat ze die professionele houding eigenlijk hebben om dat te kunnen bereiken. En speciaal voor deze groep ontwikkelde Malou Linders de Week of Flow. Week of Flow is eigenlijk ontstaan doordat ik de ambitie heb om allround dansonderwijs te combineren met positieve psychologie. En binnen de positieve psychologie, het concept flow vind ik super interessant. En dat gaat erom dat je activiteiten altijd aansluiten op de vaardigheden die je op dat moment hebt. En als die combinatie zeg maar naadloos op elkaar aansluit, dan geloof ik erin dat je het meeste leert. Dus als je altijd op je max aan het werken bent, dan leer je naar mijn idee het meest. En dat wilde ik graag stoppen in een trainingsweek. Dus in deze trainingsweek, Week of Flow, 4 dagen lang aan heel veel verschillende workshops. Ze krijgen intensieve workshops van 2 vriendinnen van mij uit Londen, waarin ze 2 uur achter elkaar trainen en heel erg de diepte ingaan op de choreografie. En daarnaast krijgen ze ruimte om zelf stijlen te kiezen waarin ze zich willen verdiepen. Deze gastlessen werden verzorgd door de Italiaanse Irene Salvi en de Zweedse Kristen Ollesen, die beide onder de indruk waren van de Venraise danseressen. I am so amazed by the girls, their focus in class, their commitment to really give themselves to the class and give it all when they're learning. I just think they are really mature and defined in their movement for their age. It's just a really high standard of their work ethic in the room. Like there's no talking when the teacher is teaching, and they have this focus that is quite rare, I believe, in the age they are in. And then even yesterday, there was a moment that I taught something and I was like, wow, they are so in it and so ready to learn and so passionate. I'm so happy. De deelnemers aan de Week of Flow waren allemaal even gemotiveerd. Ja, dit is een enorme gedreven groep. Wij zijn in 2014 hier de Dizzy Academy gestart en sindsdien train ik ze eigenlijk minstens 3 uur in de week. Ook zoveel mogelijk verschillende dansstijlen. En de groep blijft echt bij elkaar. Dus er zijn mensen die vanuit Nijmegen komen reizen iedere week voor de les. Zelfs uit Den Haag, uit Utrecht, om de lessen te volgen. Dus het is heel hecht. Iedereen heeft er heel veel voor over om met elkaar te zijn. En ik denk dat dat een soort van opwaartse spiraal is van hoe ik daar ook weer mee omga. En dat motiveert mij om steeds nieuwe dingen te verzinnen en nieuwe concepten te bedenken zoals dit. Op 22 april houdt de Dizzy Academy in de kleine zaal van de Schouwburg een show, waaraan onder andere in deze week hard is gewerkt.